Politie voorbereidt op drukke jaarwisseling in Zeeland. Het is woensdag 30 december. Dit is Zeeland Nu. Politiecapaciteit verdubbeld vanwege mogelijke onrust. Run op sterretjes en knalerwten dit jaar. En gelukkig is er nog water uit blik voor de nieuwjaarsduikers. Goedenavond. Niets wordt aan het toeval overgelaten tijdens de jaarwisseling. Vanwege de onvrede over de coronaregels, waaronder het verbod op het afsteken van zwaarder vuurwerk, houdt de politie rekening met een drukkere jaarwisseling dan anders. De politiecapaciteit is daarom ook verdubbeld om mogelijke onrust snel aan te kunnen pakken. Waar we natuurlijk in eerste instantie op gaan letten, is het geweld tegen hulpverleners en het geweld tegen burgers. Daar zullen we stevig tegen optreden. Het is natuurlijk nog onduidelijk wat er gaat gebeuren, maar de onrust onlangs in Vlissingen en Oost-Soeburg is voor Manusama een duidelijk signaal om alert te zijn. Wat ons is opgevallen is natuurlijk dat er toch wel wat maatschappelijke onrust is. Dus we gaan kijken naar de maatregelen die zijn genomen in het kader van COVID. En daarnaast natuurlijk het vuurwerkverbod. En dat is ook de reden dat we extra politiemensen in de eenheid inzetten en ook op de achterhand nog wat ME hebben, ook extra. Waar de extra politie wordt ingezet, wil de districtchef niet vertellen. Nou, we doen geen uitspraken over waar de hotspots zijn. Dat is trouwens ook heel lastig, want dat kan heel snel ook weer veranderen. Wat wel zo is, de politiemensen die zullen daar zijn waar ze het hardste noodzakelijk zijn. De politie is op veel voorbereid. De districtchef gaat zelf ook de straat op. Nou, ben ik in dienst. Dus ik hoop te zien dat het oud en nieuw dat het heel gezellig is. En, en dat er weinig incidenten zijn. Daar hopen we echt op. Dus mijn oud en nieuw ben ik in ieder geval hier ook ter plaatse en op straat aanwezig. En aangeschoven is Harold Bergman, naast burgemeester van de gemeente Middelburg, ook woordvoerder namens alle Zeeuwse gemeenten over de handhaving. Ja. We zagen net dat de politie de inzet heeft verdubbeld. Wat is uw verwachting eigenlijk voor de jaarwisseling? Waar houdt u rekening mee? Nou, het zou eigenlijk mooi zijn als ik rekening mag houden dat het gewoon een rustige jaarwisseling is. Dat iedereen zich aan de maatregelen houdt en eigenlijk gewoon thuis binnen zit met elkaar. Maximaal 2 op bezoek. En dat de politie en de BOA's niet extra werk moeten maken de straat op te gaan om de boel in orde te houden. Ja, dat is de hoop in dit geval. De hoop. Wij hebben heel wat scenario's uitgeschreven voor oud en nieuw. Voor Zeeland, maar ook dat gebeurt in de rest van de provincies in Nederland ook. En we zijn erop goed voorbereid, zowel vanuit de gemeente in samenwerking met het Openbaar Ministerie en de politie en de BOA's. En mocht het zover komen, dan weten we ook wat we moeten doen. Ja. Maar dan laten we even zo'n scenario erbij pakken. Afgelopen maand was er wat ongeregeldheden in Vlissingen, een paar avonden. Ja. Hoe gaat u voorkomen dat dat soort ongeregeldheden ook tijdens oud en nieuw gaan plaatsvinden? Nou, wat wij nu al hebben gedaan eigenlijk in de weken vooraf aan oud en nieuw is zorgen dat onze informatiepositie goed op orde is. Om zoveel mogelijk al ellende te kunnen voorkomen. Wat we ook hebben gedaan is dat degenen die zich misdragen hebben tijdens de onrust in Vlissingen en in Oost-Soeburg, maar ook in Middelburg, dat wij die personen hebben aangeschreven. Voor hoeveel mensen gaat het dan? Ja, in Middelburg heb ik er ongeveer 36 aangeschreven. Die personen waren jongeren vooral. Die waren aanwezig of hebben meegedaan of zijn ook zelfs aangehouden. Ze hebben een waarschuwingsbrief gekregen. Die is maandag uitgereikt door de politie en de BOA samen. En in de brief staat dat mochten ze zich de komende dagen tot en met de jaarwisseling toch nog worden aangehouden, dan komen ze voor de snelrechter in januari. Dus het ging verder dan alleen even een brief van de burgemeester? Ja, het is een waarschuwingsbrief, maar ik ga ervan uit dat ze de brief goed in de oren geknoopt hebben en zich gewoon gedijst houden. Ja, nu gaat de districtchef van de politie zelf ook de straat op om te kijken wat er gebeurt. Gaat u ook de straat op? Jazeker, dat is op de dag. 's Avonds heb ik ook nog briefing op het politiebureau. En dan net voor 12 uur ga ik nog even weer op pad door de hele gemeente. Dus een grote gemeente natuurlijk. En vooral na 1 uur. Dat is meestal de drukste periode van de oudjaarswisseling. Ja, wat kunt u dan als burgemeester nog betekenen op zo'n moment eigenlijk? Nou, ik heb natuurlijk wel veel te betekenen op het moment dat er toch de openbare orde en gehandhaafd moet worden. Dan zal de politie ook met mij contact moeten zoeken en al dan niet in overleg met het Openbaar Ministerie moeten bepalen wat we gaan doen allemaal. Oké, nou, fijne jaarwisseling ondanks alles. Dank u wel. Ja. Dank u wel. Tot vanmorgen zijn er bij het RIVM 139 nieuwe besmettingen gemeld. Dat is een stijging in vergelijking met gisteren. Maar als je de cijfers van de afgelopen weken bijpakt, daalt het gemiddelde besmettingscijfer nog steeds. Ook zijn er 2 overlijdens bijgekomen vandaag. Een inwoner van de gemeente Capelle en een inwoner uit Sluis. Voor het eerst in enkele weken viel het me op dat er 2 mensen bij een bushalte stonden te wachten.
Zomaar een greep uit een van de inzendingen die bij het Zeeuws Archief zijn binnengekomen. Zij deden in april de oproep om documenten uit de coronatijd in te leveren. Dat heeft tot nu toe 60 inzendingen opgeleverd. Foto's, filmpjes, een website, een vlog, een blog, noem het maar op. Maar dus ook gewoon nog een traditioneel dagboek. Het inzamelen is nog niet gestopt, want nieuwe coronadocumenten zijn nog steeds welkom. Zodat we later terug kunnen kijken op deze crisis, zoals we dat ook doen als het gaat om de watersnoodramp of de 80-jarige oorlog of de Spaanse griep of welke bijzondere gebeurtenis uit het verleden dan ook. Op de Zeeuwse stranden zal het op nieuwjaarsdag stiller zijn dan normaal. De nieuwjaarsduiken zijn afgelast en de reddingsbrigade roept op om geen wilde duiken te gaan houden. Ik denk dat het grootste probleem nog wel zou kunnen zijn, is dat we geen vervoer op het strand hebben. Al was dat je je enkel nog maar verstuikt, je moet van het strand afgedragen worden. Het is geen overbodige oproep, want de duikers zijn fanatiek. Nou ja, we twijfelen nog, maar als ik lees een verhaal zo beluister, is dat geen goed idee natuurlijk. Maar je weet nooit hoe het loopt, maar het is niet verstandig om te doen natuurlijk. Maar om toch nog een beetje nieuwjaarsduikgevoel te krijgen, is er gelukkig altijd nog water. Uit blik. Oké. De grote knallers en het siervuurwerk zijn verboden dit jaar. Het enige vuurwerk wat wel mag worden verkocht zijn sterretjes en wat knalerwten. Maar je moest er wel snel bij zijn om nog zo'n pakketje te kunnen bemachtigen. Categorie F1 vuurwerk is dit. Het enige vuurwerk wat we dit jaar mogen afsteken. Alleen ja, is het eigenlijk wat? We zijn dus op zoek gegaan. We moesten redelijk wat winkels af, want in veel winkels is het al uitverkocht. Maar we hebben het gevonden. Heel veel uitverkocht. We zijn zelfs naar Schravenpolder geweest. Papa knalt normaal iets zwaarder vuurwerk natuurlijk, maar ja, dat zit er niet in. Valt best tegen. Ik vind het wel jammer dat al die cakes en die rotjes weg zijn. Maar je moet iets hebben. Vind je het jammer dat je geen grote knallers meer moet afsteken? Een beetje, maar categorie 1 is ook wel leuk. Meer veilig voor de kinderen, ja. Ja, ik ben eens met de beslissing voor de overheid. Voor de mensen die vuurwerk haten, ik denk dat zo'n pakketje heel goed bericht is. Voor de vuurwerkliefhebbers, succes! Van biljarthandel tot biljartproducent. Loontjes uit Middelburg bestaat 100 jaar. De naam is bij veel mensen bekend vanuit de horeca, als leverancier van gokkasten en inventaris. Maar inmiddels focust het bedrijf zich weer volledig op waar het ooit mee is begonnen. 100 jaar is niet niks. We zijn samen derde generatie. Nee, het voelt wel heel mooi. Het bedrijf Loontjens Biljarts werd opgericht in 1920 door Hector Loontjens. Na zijn overlijden nam zijn zoon Stan op 16-jarige leeftijd het bedrijf over. Later kreeg hij hulp van zijn broertje Hector. Stan is de vader van Rudy en Alexander en zag maar wat graag zijn 5 zoons in zijn voetsporen treden. Nou, hij had de gave om ons toch één voor één wel naar binnen te halen. En er was ook veel te doen. We hadden een groot bedrijf met veel verschillende productgroepen. En nou ja, het was toch een leuke uitdaging om daarin te stappen. Ik ben zelf in 1985 begonnen in de zaak. Begonnen met snooker. Dat was toen erg in opkomst. En later ook pool gaan spelen. Dat is heel mooi om te combineren met werk. U heeft nooit de interesse gehad om het beter te doen? Nee, ik heb geen hoogste break van 10 overschreden bij snooker. Dus nee, dat was nooit zo goed. In de jaren dat hun vader en oom aan het roer van het bedrijf stonden, werden de activiteiten uitgebreid met horeca-inventarissen en spel- en gokautomaten. Beide onderdelen zijn ondertussen weer verkocht en daarmee is de focus terug op waar het begon: biljarts. Niet meer alleen als handelaar, maar na de overname van een fabriek in België ook als producent van tafels, ballen en keuën. En die gaan wereldwijd worden die verkocht. En nou, dat is het begin geweest. We zijn met keuken verder gegaan. Kort geleden hebben we ook een eigen biljartbal laten maken. Dat zijn op zich natuurlijk interessante producten om ook wereldwijd te vermarkten. Ondertussen staat ook de 4e generatie klaar om daaraan mee te werken. Mijn oudste zoon Huug is ook 2 jaar in het bedrijf. Ik was net klaar met studeren. Toen even een beetje tussenjaartje gehad, heel veel gereisd. En toen kwam de vraag, wil je heel eventjes helpen? Ik zei, nou ja, tuurlijk, weet je wel, het begon met een week. Ja, het is toch wel heel druk. Heb je nog wat tijd? Nou ja, is goed. En uiteindelijk
op de manier ingerold zoals een beetje iedereen hier is ingerold, ja, blijven plakken uiteindelijk. In de toekomst kan hij het bedrijf over gaan nemen met zijn 2 broertjes en zijn 10 neven en nichten. Maar voorlopig moeten deze heren er nog niet aan denken om het rustiger aan te gaan doen. Een wat donkere en grijze start vandaag, maar in de loop van de morgen werd het beter en klaarde het hier en daar ook op. Vanavond, vannacht en morgen is er kans op regen en sneeuw. Maar voordat u de sleetjes van zolder gaat halen, het gaat vooralsnog om natte sneeuw. En vanavond de documentaire De Levende Delta over het onderwaterleven in Zeeuwse wateren. Waar donderpadden leven met een bijzondere taak. Nu veel roofdieren naar dieper water zijn weggetrokken, is het voor de zeedonderpad tijd om voor nageslacht te zorgen. De broedzorg is zaak van het mannetje. Het vrouwtje legt alleen de eieren. Daarna laat ze de zorg voor de eieren over aan het mannetje. Voor de donderpad is het dus eigenlijk elke dag papadag. Een geëmancipeerde vis dus. En de documentaire is vanavond nog om 20:30 en 10:00 te zien en vanaf morgen ook online. En tot zover weer voor vandaag. Een fijne avond voor nu en tot morgen.